als jij iemand over straat ziet lopen of je denkt, Jezus, die is lelijk, dan mag je dat tegen diegene zeggen. Maar ja, als het verstandig is, denk ik niet. Vandaag is het 5 mei en de vraag luidt, betekent vrijheid van meningsuiting dat je alles mag zeggen? Ja, dat vind ik wel, want heel veel mensen hebben hele harde meningen en die mogen ze er dan wel hebben. Want vaak hebben mensen van, oh, mensen mogen wel een mening hebben, maar ja, ze mogen mijn mening hebben. En anders ben je echt een sukkel en dan moet je dood en dan word je gecanceld en dan dat soort dingen. Mensen met een genuanceerde mening moeten dood. Betekent vrijheid van meningsuiting dat je alles mag zeggen? Nee. Een leuk voorbeeld is wel, stel je voor je wordt aangehouden door de politie. Je krijgt ruzie met die politieagent en je zegt, jij bent echt lul. Kijk, dat mag niet. Maar als je zegt van, ik vind jou een lul, dan mag het altijd. Je moet onthouden, je moet ik vind zeggen, dan mag je in principe altijd alles zeggen. Betekent vrijheid van meningsuiting dat je alles mag zeggen? Mag wel, doe maar niet. Tuurlijk heeft iedereen een mening, maar je hoeft niet altijd je mening hardop te zeggen. Want als het gewoon een kutmening is, dan kan je ook gewoon je bek houden. Het is ook meer van wat je wil zeggen. Kijk, ik vind dat als jij wat zegt, dat een argument moet zijn, dat je het moet onderbouwen. Mensen die zomaar wat roepen en dan vervolgens je dan vraagt van, maar waarom zeg je dat dan? En die het dan niet kunnen onderbouwen, ja, die moet je gewoon laten inslapen. Serieus, weet je, dat ik bij mezelf, dan wil je wat zeggen, zeg dan wat zinnigs. Mensen die alles willen zeggen en dan dat argument gooien van, ja, het is vrijheid van meningsuiting. Even serieus, welke wereld zit jij, man? Ik heb die mensen in mijn klas gehad, ik heb die mensen in mijn omgeving gehad. Het zijn altijd dezelfde soort type, archetype personen. En ja, ik generaliseer nu. En ik vind ook niet dat er een grens op zit van wel wat wel of niet mag. Want ja, het is in principe gewoon een mening. Dus ja, als je mening heel extreem is, dan is het en blijft je mening. Dus mag je het gewoon zeggen, naar mijn mening. Alle meningen mogen, maar je moet mensen niet beledigen, want dan ben je een lul. Wat ook een mening is. Dus ja, dat mag wel als je het vindt. Dit wordt heel meta. Wat ik echter heel vervelend vind altijd, is dat heel veel mensen vrijheid van meningsuiting verwarren met altijd een mening moeten hebben over van alles. Soms kan je ook gewoon je kop houden. En dat is voor iedereen fijn.